De band van basisscholen de Nijewier moeten haar een beweging kennen. Maar de pjutten moeten ervoor eerst op reis. Nou, het grootste probleem waar wij momenteel zien aanrennen is dat wij onze kleuters, we hebben 50 kleuters op de Nijewier, dat wij onze kleuters net bewegen laten kennen. We hebben geen speellokaal, we hebben geen functionele ruimte waar die band bewegen kunnen. Dus we rennen nou 1 keer per week ze naar het MFA, we hebben nou ook zinnen. Dus ze binnen op dit moment, op dit site hebben ze bewegingsonderwijs. Daar is geen bekostiging voor, dus dat betalen we zelf als kwallen. Maar die band moet natuurlijk bewegen en daar rennen wij heel wat zin aan. De meer als 160 band zitten nou betieren op plakken dat ze net jaren. En er is meer mis met het oude gebouw. De gemeente moet van nijbouw zwargen. Die moet nou echt heel rap starten met de procedures om nijbouw mogelijk te maken hier op het Chalmert en de lever juster dan Joert. Dat zou in 2019 kleerwezen moeten. Nou, dit soort dingen duurt altijd lang. Het is niet zo dat je binnen een half jaar daar een nieuwe school voor neer kunt zetten. Waar we op koersen is nu in 2020 is een nieuwe school in de streek. En ik denk dat dat ook gaat lukken als alles mee zit. Ja, en of dat nou september 2020 wordt of januari 2020, dat hangt van heel veel dingen af. Zoals de aanbesteding en de bouw en de planologische procedures die moeten worden gevoerd. Maar ja, dat zijn allemaal stappen, dat kost allemaal tijd.